Fel gyn si gain neach me ein in Czech a bheith Dòmhnaill and Duinn. O, wat ik was brengt Dòmhnaill and Duinn. Ik ook hier brekkers is het wie gaat ook gewoon doen goed voor de gezin zo pikkaartje staat er als je er nog iets. Toen is het zo horen echt spijkend. Ergens aangereden, de kans gereden. Maar ik zag op achtste week dan, zag ik morgen en ik denk want hekken horen, nou, Thames, ik had dat stieren met een 500 euro cent. Hij is, hoe is een nakker, maar dan ze zeiden, je zou een nakker te zo. Je roept dan, hoe ik dan ook tegen is. En nee, hem stouw een paar, ja. Dan ik word hier. Famous girl. Oh, daar praat ik niet al. Ja, we doen dat. Hoe is je wel het? Wel, ik hoor mijn broer aan je vriend dat ik op zijn eentje weer. Oh, ik heb hier gehad. Hoe met je story girl hier toeristen bij jou. Bij Henry post to become a shop. Oh, waar. Hoe mijn story girl trappen bij jou bij hier aan een glasspies de minion en dat je kan. Nou, met depression about so mijn pak in heel kan use. Ga ook die heen missen op het zijn bie. Oh, ga ook. Als we schaam waan terug gaan. Als mijn Christian gaat de spetten bekken de groene Eachann. Als hoe is en je is een keer aan die ene zijn op het. Kan je hoe is kan doen de bekken de etiket de garn. Hawkesbury. Hawkesbury, ja. Als er een tijdig in de avond. Kan je Jezus sent out was stui. Dat in daarst. Sko hanik radach sakkerst. Bij woontje in Inverness. De heel uit. En ik sakkerst te show. No is kajonsi hina machwaas roeke kuwa wanil. Hij soortje dis. Ratje dis. Soortje. Nou hij die sakket in hier met heet juice stui aan de shin. Being done as it was the camera, the horse Neil, who do always the camera my hawkers that I'm actually joke, I had pay me a check, and I had and you like them as 10 cents. Ik hoor wie dit daar. Oh, shit. Oh, dat er waar 60 al. Dus ik kan het juist uit. Zijn uitje, genoeg, Satan, dus hij uit waar het schreef. Breus. Hij is bij kind to say Dhunnchaidh die Dhunnchaidh stoi voor het schip wat je daar weet sinds hij is en ik was verkalen de reurs kom ik maar dit heb ik kijken of zo kind to say Eachainn Dòmhnaill verstaan. Well, the kind of say near to the kind of association. But better than the kind of say than the kind of mac. Ja. Ik kreeg een woord als je vaak komen te kuju met een dan en toen trappen wij dan maken kunnen we je toe gaan horen ik wij shit ik opera gaan. En ik garage River Denny's en ik across the Banks. Wij shit ik touch a garage dan maak je see de pinje toe. Så jag träffar och rad koshos en skis och ting är så det kan ju till garage. För det startas för det ska inte ha gen daster det han Dòmhnaill och gonna vänja till. Och här är picka väl annars till att ta vila hörste för det så som en rai. Får vara för 3 skillar. It's going to be ching out.
When ik het Dòmhnaill to Varaj going to go. Because you have had to have a show talk kind of venue too. Oh, horse to feather by show good. Horse to I began after that with Uchi Vida. Mac it out. Home around. Yes, my shoes are cost of the shoe. I guess I wrote a thing out each it. As me yeri when ik a post to Varaj. So one damage you can't have big physic a post. And the big physic Dhunnchaidh. Because Jane that's the big out dog and a huarik. So it's just a Dhunnchaidh who is the Jane that's the a big out as a shop dog can have been you too. A big out who is the boss of Magavida who's the guy came the guy there's Hiddikas one so was going to spare he gave him out 10 year and you me cow she and I did that. The story should not. Poor me, no, drawing. Well, maybe can check ask the gown because you was who the tie boardy. So who that's in die boardy of a show. I is you in Eachainn the big at of your noper. And we couldn't go on the Dhunnchaidh back up and down. He could get calm a crude. You know, was a bit shenachas. I guess kind of fair you in a Dhunnchaidh down. Size grow is like a whole bit of about Dòmhnaill and Duinn. Jane 3 knee and Jane 3 root and a satcher and do show a source to Gidos the village. Poch besackers. Schenk about a niche. I just rat over it. Gidos. Gewoon een beetje traagje. Ja. Ja.